belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra opent vandaag met het bericht dat er vannacht een boot is onderschept in de buurt van Bonaire. Aan boord waren 8 Venezolanen, drugs en wapens. Volgens de Extra gaat het om marihuana en cocaïne en had de marechaussee een bestelwagen nodig om al de drugs te vervoeren. De onderschepping is al de 7e in 3 weken. In hoger beroep heeft de minister van Justitie, Shelton Hato, gelijk gekregen in de zaak van deportatie van een Venezolaanse man. De toenmalige minister van Justitie besloot op 3 februari 2021 de man te deporteren. De man stapte naar de rechter en deed beroep op internationale verdragen van de bescherming van mensen. De rechtbank heeft nu in hoger beroep bepaald dat de overheid gelijk had om de man terug naar Venezuela te willen sturen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Volgens de directeur van het VPCO schoolbestuur, Magali van der Bunt George, hebben in de afgelopen periode opmerkelijk veel docenten Curaçao verlaten om aan de slag te gaan in Bonaire of Nederland. Volgens haar is het VPCO toch gelukt om voldoende mensen te vinden die op Curaçao aan de slag willen voor het nieuwe schooljaar. Daaronder zijn veel Curaçao die uit Nederland terugkeren en graag hier aan de slag gaan, aldus van der Bunt George. Opvallend veel mensen hebben de afgelopen dagen laten weten dat ze een Portugees oorlogsschip hebben gespot in de wateren rond Curaçao. Dat is een kwal die ook bekend staat onder de naam Man of War. De dieren lijken op drijvende plastic zakken en kunnen tot wel 25 centimeter groot worden. Ook hebben ze hele lange tentakels. Voor mensen is een steek van het dier giftig, maar zelden dodelijk. Met de gifgevulde armen kan het Portugese oorlogsschip vissen vangen. Air Canada gaat weer vliegen op Curaçao. Vanaf 7 oktober vertrekken er wekelijks 2 vluchten vanuit Toronto naar het eiland. Deze hervatting van de vluchten naar Curaçao zijn onderdeel van het winterschema van Air Canada. Vanaf 19 december vliegt de luchtvaartmaatschappij 3 keer per week vanaf Toronto. Op 30 oktober start ook weer de wekelijkse vlucht vanuit Montreal. Vanaf december zal deze vlucht 2 keer per week worden uitgevoerd. In de afgelopen week is opnieuw een COVID-patiënt overleden. Het totaal aantal mensen dat sinds het begin van de COVID-pandemie op Curaçao is overleden is nu 283. Op dit moment zijn er 9 mensen in het ziekenhuis opgenomen. 1 daarvan ligt op de intensive care. Op Curaçao zijn op dit moment 116 actieve besmettingen geregistreerd. De Curaçaose voetbalbond FFK heeft eind vorige maand bekendgemaakt niet verder te willen gaan met Guus Hiddink als technisch directeur en Art Langeler als bondscoach van de nationale voetbalselectie. Ze waren allebei op 1 mei van dit jaar aangesteld, maar volgens de bond moet Curaçao een andere weg op gaan. Langeler zelf is niet tevreden met het ontslag en laat op zijn LinkedIn-pagina weten dat de bond verkeerd handelt. Ook zegt hij nog steeds geen enkel salaris te hebben ontvangen. Hij neemt contact op met de Coaches Betaald Voetbalorganisatie om te zorgen dat hij alsnog betaald krijgt. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.